Het is donderdag 26 maart, dit is Bient, maar Joen on tafel de schreeuwer van de 13e editie van het Fries Dicté, Ferdinand de Jong. Mediacoach Evelien Verburg, hoe de tiert, die een band met een tablet wat het en Anne Popkema van het Fries Schreeuwersboen. Want aansend mooitje we bekend waar de Frieske verhalenwedstrijd woen het. Wat er volle meer over weet, dat is collega Roelof Lausma. Roelof, de trein nomineren, die krijg je aansend te jaren waar er woen het, gaat het zo? Ja, zo gaat het vanzelfs. En ik krijg al de verhalen niet. De drie finalisten die staan nou bij mij onder de bar. Maar aanstaan maakt de juryvoorzitter Abe de Vries bekend wat woen had. En wat wil je dan? Een verfilming van je verhaal. Bij Bient. Dus, dat maakt je waans bekend. Matten we nog even op wachten. Eerst heel wat oors, want het gaat on. Het Grut Fries Dicté is noggetje mooi te zien op Omroep Friesland. En ook is thuis echt mooi van Juwetag kiest ook kwalificeren voor een van die 34 volbegeerde plakken in de steertenzeel van het provinciehuis. Want Ferdinand, schreeuwer van het Dicté dit hier, had de tekst al klaar? Tekst is clear. Echt? Ja. Wat is het thema? Het thema is, de laatste keer dat het in een oude stavering skreun is, skreun worden mocht. Dus dat is ook een beetje de thematiek die eromheen hangt. Oké, nou denk ik dat het een beetje de hobby dan is van degene die dan de tekst schreeuwen mooi om daar hele drege, moeilijke woorden in te verpakken. Ja, dat wie voor mij wel even omskakelen, want ik schreeuw meestal in heel begrijpelijk Fries. Ik kan nou mooi hele nieuwe dingen en hele vreemde constructies bedenken om het die deelnemers wat moeilijk te maken. Ja, maar dat is wel een beetje de sport, toch? Ja, dat is wel aardig. Neem er eens een peer. Nee, natuurlijk niet. Dat doen we niet. Want dan kan mensen daarop oefenen. Oké, het is al je geheim. Ja, zeker. Het is al je geheim. Nou, want we hebben al je pen en papier gekregen. Ja. En we hebben die vregen om een fabielzin te rieren. En die, nou goed, ik mocht het absoluut net weten van de beetje. Die al je heel geheimzinnig. Dat is heel wel. Nou, barst maar los. Een fabielzin. Succes, jongens. Na ingreven wetenschappelijk onderzoek doch blikken dat meertalig opvieren een positieve uitwerking had op het linguïstische vermogen van bijen. En dan doe ik het even in stukjes, want zo doen ze dat dan altijd. Ja. Na ingreven wetenschappelijk onderzoek. Wetenschappelijk. Ja. Doch blikken dat meertalig opvieren. Dat meertalig. Een hele simpele zin, hè? Ja, opvieren. Ja. Een positieve uitwerking had. Nog één keer positieve Uitwerking ja. Uitwerking had. Ja, nou komt hij haast, hè? Ja, Linguïstisch, nou komt hij, hè? Op de linguïstische vermogens van bijen. Op de linguïstische Nou weet ik net dat de vermogens. Dit is hetzelfde tocht. Ja. Ben je hem zo vier, jongens? Evelien, Anne? Ja. Ja? Nou, let hem maar zien, jongens. Wat ben de lastigste woorden? Greven, ik heb dat nooit gehad. Nou, ingreven wetenschappelijk onderzoek. Nou, we zeggen het maar. Oh, het zou maar te dus. Zo dus dan, ja. Oh, oké. Nou, ingreven wetenschappelijk onderzoek. Dat je hem zelf even corrigeert. Ja, we moeten u zelf zien. Onderzoek mijn dakje natuurlijk. Meertalig, mijn CH. Ik wil nog heel graag een U-formaatje. Of vieren een positieve uitwerking. Ja, ik heb alleen nog geen vermogens. greven fout. Nou, Ah, ik vind het knap, ja? toch? Ja, bijzonder. Heel goed. Ja, Jongens, ik ben hier toch wel een beetje benauwd voor. Want in februari is er dus echt een nieuwe stavering kwam. Ja. Daar hoort dus wel een beetje rekken, dat mooi alle jaar nog. Ja, dit is dus nog een oude stavering, maar ik heb begrepen van de organisatoren dat het diegene die het in een nieuwe stavering schreeuwen wil, dat het ik tastien is. Oké. En hoe lang, want hoeveel zinnen bent in totaal? 10 toch? Nee, 6 meen ik. 6. Ja, 6 of zo. Zo meen ik, ja. En ben je daar nou lang mee wandelen? Omdat kleert het mooi? Ja? Ja, langer dan een gewoon stukje, want ja, je moet er wat, je hebt woordboek erbij en je ziet je wat moeilijke woorden op en die beziek je er dan in te passen. Ja. En zit je dan stiekem echt een beetje in je vuistje? Ja. Ja, zo van, dit is absoluut net goed. Precies, ja. Dat hoop ik al. Dat hopen ze al. Dat hopen ze eigenlijk dat er net één is die 0 fouten heeft. Dat ging ik van u.
Daar is toch Ja, vanuit? absoluut. Oké, Ja. een heel soort succes. Dank u wel. Want je kunt voor 19 april het kwalificatiedicté maatje op omroepfriesland.nl/Friesk-dicté. Aanstaan zullen we weer vooruit op het Trekfestival. En morgen is de opening in Dokkum. Verderop, hier in het gebouw in zijn eigen mediacafé, is op dit stuit de prijsuitreiking van de Frieske verhalenwedstrijd. Dadelijk jaren we ook hokkerverhaal de eerste prijs en daarmee de verfilming wint. Maar eerst praat ik even met een van de organisatoren, Orne Popkema van het Skrouwersboen. Ja, Orne, hoeveel mensen hebben we eigenlijk een verhaal inleveren? Hoeveel mensen hebben een verhaal schreeuwen? We hebben 54 instuurders gekregen. En is dat een soort? Ik vind van al. Ja, er binnen absoluut net de bekende namen die als een beetje in de Friese literatuur tussenbest tinkst in te komen. Een hele grote onbekende namen. Dus dat is al hier jong of al het eerst naar talent dat de pin opgekregen had. Van heel jong naar oud. Ja, Heel oud. de jongste is uit de jaren 90 en de oudste is uit de jaren 30. Dus het spectrum is goed breed. is goed breed. Ja. En het niveau van, misschien heel breed, dat shot vooral de jury. Maar het niveau van de drie nomineerden niet kongsmaatje op deze verfilming. Nou, die drie verhalen die vind ik alle jaren wel heel erg mooi. Het is, ik had een grote bewondering voor hoe je in zo'n 124 woorden zo'n spanning oproepen kunnen. Een van die verhalen is ik in stellingwerfs en dat vind ik gewoon echt heel mooi. Die mocht net in de streektaal meedoen en dat die ook bij de prijswinners jet. Maar ik ken eigenlijk net langer wachtje. Zullen we maar naar het mediacafé? Ja, heel graag. We beginnen Roelof Lausma. Viel die spanning ook al, Arjen? Ik viel het wel een beetje, ja. Ja, nou, op 20 maar goed, meter ik krijg vierde, dan is het echt linguïstisch goed spannend, hè? opschreeuwen, dus ja, ik ken alles hoor nou, hè. Ja, dat vind ik heel knap vandaag. Hey, zullen we maar voor dadelijk dan bekend maken zien waar het woen het. En door ik vanzelfs net, dat doe ik dus vanzelfs net, dat doet de man die er een heel soort verstand van heeft, Abe de Vries, juryvoorzitter. En ik kijk al even, het is heel dreig om in zo'n 124 woorden een mooi pakkend verhaal te schreeuwen. Hoe dreig is dat eigenlijk? Ja, hartstikke dreig. Hè. Een verhaal, een goed verhaal, heeft allerhande elementen. Hè. Het heeft een bepaalde sfeer, het heeft een kop en een stut, het heeft een plot, het heeft een karaktertekening misschien wel. En wij hebben 54 insturingen lezen. En al die verhalen in sterkere en misschien ook wel wat mindere punten. En wij hebben er drie uitgekozen. Nou, en ze staan in Jonkenhuis te wachten op de uitslag. Dus ik zou zeggen, kunnen mensen even wat trommelen? Ja, Nou, dat weer een heel... Ja, dat... ik zal eerst nog even iets zeggen maar over die verhalen. Hè. We hebben dus een verhaal over een jonge man en wat afwijkende seksuele geaardheid. Die heeft een probleem daarmee met zijn huid en dat komt aan een oplossing. Wij hebben een verhaal over een klokkenlieder die het jaren van een geheime dienst werken heeft en nou denkt van ja, maar ik kan het net meer goed krijgen van mezelf. Ik maak eruit. Dus er komt een conflict. En wij hebben een verhaal over een dementerende vrouw die ronddenkt over een traumatisch barren uit het verliezen uit de oorlog. Hartstikke mooi beschreven. Nou, die drie verhalen hebben wij uitgekozen. En de winnaar. En over de trommels, ja, dan kun je ook over de trommels. De winnaar is het verhaal Rjochdooi van Janneke de Boer. Nou, applaus. Wat wijst Dank je wel. Ja, dat is is warm wel, hè? heel warm. Ja, Nou, prachtig. Is dit het eerste verhaal was dus kreun, hè? ja, Alex wel. Was zo serieus. Ja. Wel heftig. We zullen aanstaan een alinea jaren, maar even in het kwart, waar gaat het toe? Waar heeft een inspiratie van Helle? Nou ja, het gaat over een vrouw die te dementeert en in een verzwaringshuis zit. En bij flitsen in het nou is en meer in het doel, Alex. En het gaat over leefde en haat, en leven en deeën en alles wat er mooi samenhangt. Dan mag een stukje van lezen. Nee! Roege Hans keer langs mijn ankels. Ik viel de houten vlier onder mijn troggelidjen. Loert geraas minkte maar agrieselijk gelaak. Mijn vingers klam je uit alle macht om meubilair. De squonkast zit los. De kolen kitte glad. Maar dan onverwachte stiepen van een doorpost. Maar alles wat ik in mij had ik het gezien vast. Jiddoe, akelige moffe hoer, zei een bekende mannenstem iselijk bered. Nee! Een ielige haan shit mijn kant uit en komt mijn duist op mijn kaak te lonen. Nou, applaus.
De verfilming, want daar zullen we het aanstaan over hebben. Maar heeft er zelf een beeld van hoe het verfilmen wordt? Maat? Nee. Dat vreeg je onder de man die dat waar maat. Soort, felicitaties van Binta, Jim Ek. Mooie verhaal en succes met je schreeuwerscarrière. Bart, de man die het verfilmen maat. Ja. Dit is een heftig verhaal. Er zit zelfsdering in en flashbacks. Wat is er mooi? Een heel soort. Ik weet nog net precies hoe. Ik weet echt nog net hoe het eruit komt te zien. Want het eerste wat we nou aan het doen is gewoon ziekje naar de vorm. In wat voor vorm vertellen we het? Gaan we het helemaal dramatiseren? Of gaan we het deels vertellen en mooi gedramatiseerde elementen dat versterken? Dat weet ik nog net precies. Daarna moeten we het verscripten, want een verhaal kun je net van A tot Z gewoon maar zo vertellen. Dus er moet een script komen op basis daarvan. Maar als het jet hoe zij het vertelt, Janneke, het is zo mooi beeldend en sterk en krachtig. Ja, dat Zit er nog een haatrol verder in? Nou, misschien komen er audities en keer mooi van. Dat zullen ze dan wel verzinnen gaan natuurlijk. Dus dan krijgen we wel een speciaal plakje voor haar. Denk lekker hoe nooit de eerste weken van juni, eerste 2 weken van juni, dan verwacht zit, hè? Van zover ik weet, maar de eerste weken van juni op televisie wijzen. Ja. Hey Arjen, wij drinken erin op, want de spanning is er nou aan. En dan maak je feest, hè? Natuurlijk. Feestje voor Janneke de Boer. Ja, Orne, van kist je er wat mee? Kist je er al in fine, hè? Ja, ik vind het een prachtig verhaal. En ik kan me indenken dat Bart hier heel wat moois van mij kent. Ja, hij zit daar misschien de jury ook wel een beetje rekken mee houden. Dat het wel, het wel te veel mee wijzen vanzelfs. Ik denk het wel. Ik denk dat... Ik denk wel dat dat een factor is van hoe kunnen we er een mooie film van maken. En eigenlijk wie dat ik wel een beetje deel van de opdracht voor zelfs. Ja, want je wist dat het ook om een verfilming ging. Dus daar hoor je vast een beetje rekken mee als schreeuwer. Janneke de Boer, zij wint dus de verhalenwedstrijd. Lokweeske. We zorgen de hele week hij zal vooruit ook op het Trekfestival dat dit weekend voor het eerst houden wordt in Friesland en ook in Greensland. De opening zou morgen in de Bonifatiuskapel in Dokkenwezen, maar is in verband met het waar verplaatst naar de Bonifatiuskerke. De opening is het stuk Kening van de Grijde van muzikant Sietse Pruksma en heegleraar Trek-ecologie Teune Spiersma. En de kapel is de hele week ook het decor voor het festival. Het is het grootste festival van Nederland, qua oppervlakte dan. Het speelt hem al jaar al om het Lauwersmarkengebied heen, 30 locaties. En het tankt zijn namen, het Trekfestival, om de trekvogels die het al lang ontdutsen hebben hoe prachtig dit gebiedje is. Nou, ik neem deze week een vaproken. Dokkum is begonnen als een soort trekfestival. Er weer helemaal niks. En dan werd je een hele beroemde man deerslijn. En dat is aanleiding voor pelgrims uit heel Europa om je naar het noorden te lopen. En dat is eigenlijk het begin van Dokkum als havenstation aan de Waddenzee. Ja. En sporen van vogels, zeg ik Jirik. Ja, we hebben in orenjarige tijden, zelfs in de winterperiode, daar hebben we nog krek een beetje achter de rij. Dus hebben we een tjerkenoele die overwintert. En die kan natuurlijk terug het hier op het dak ook altijd voort. Maar het is wel heel mooi, zulke trekkers. En we hadden er ook wel meer. Er ben ik nog roege dwergvleermuizen. Die hangen hier stil achter de borden. Ik ga speciaal voor het Trekfestival in de kapel een hele grote installatie maken met trekvogels. En die komen dan in de opening te hangen. Ik kwam aanrennen en toen dacht ik van, oh wauw, die boog en dan die stang. Ik denk van, ja, dat kan een prachtig object hangen. En dan herhaal je hem in je boeten en in je binnen. En dan maar de opening zegt, ja, dan had je gewoon een prachtige entree. Dit is mijn vrijwerk en naast mijn vrijwerk ontwerp ik graafmonumenten. En dan begeleid ik mensen in hun rouwproces. Een van de muzikanten op het festival is Leona Leppers. En zij speelt hier in deze prachtige pelgrimskapel intuïtief harp. Dat betekent puur op gevoel. Ik geef ook wel harptherapie, zeg maar. En dan voel ik ook wat zo'n persoon nodig heeft. Ja, dat is een soort intuïtie die eigenlijk door muziek een taal spreekt. Hoe bist het erbij, Ka?
Nou, ik heb in 2007 heb ik eigenlijk borstkanker gekregen. En heb alle behandelingen gehad die ik maar moest doorstaan. En mijn lichaam was eigenlijk zo gestrest dat ik had iets nodig. En ik kwam in het Lioba-klooster in Egmond. En daar stond een harp. En ik werd er naartoe gezogen. Ik moest gewoon die harp aanraken. Ja, prachtige beelden. Like trouwens dus op Facebook en win dan 2 paspartoutkaarten voor het festival dat nou vreed iepende wordt in Dokkum. De tablet en de smartphone bin eens net meer voor te tinken uit uw duistig leven. Jonge ben groeide ermee op. Pjutten swipen erop los en beuken zie je zelfs filmpjes op YouTube. En dan vinden we dan echt dit soort van filmpjes. Ja, schattig. En het onderzoek dat het publiceerd is, dat blijkt dat de tijd die Ben watje met de tablet heel tijd langer wordt. Evelien Verburg, dat is de mediacoach, zelfs ik mem van jonge Ben. Geen jonge, nou... Ietsje ouder. Ja. Ietsje ouder. Ja. Maar goed, dit is zo herkenbaar. Hè? Let Ben even maar de iPad watje, want dan is het even, het is gewoon lekker rustig. Ik verheid hem mem. Kunnen wij eens gewoon even gaan? Ja, toch? Ja. Maar is dat slim? Houden. Is het slim? Ik wil wel zeggen, beter van net. Maar het gebeurt. Weet dat het gebeurt, maar viel die zelf daar net te schuldig voor. Maar het is wel iets, weet je wel, om tinken maken dat dat net altijd in de heuvel, oh nou maar stil, dat ding is geen goed houden. Nee, maar is het een probleem voor de band? Die vinden het hartstikke leuk. Oké. Die vinden het hartstikke dus leuk. dat maakt het net uit? Nou, voor hun maakt het net uit. Maar uiteindelijk maakt de band haar en ik ontwikkelen. En dan maakt het wel wat uit. Want? Als je zo lang op de tablet zit en alleen nog maar speeltjes tost en er alleen nog maar aan de gang bent, dan mist je hele wichtige orendingen die voor die ontwikkeling belangrijk binnen. Wat dan, Bigelix? De zintuigen. Want ze leren bij eigenlijk vooral. De eerste 6 jaar van hun leven leren ze toch sjen, roeken, proeven, villen, bewegen. Dus echt in de fysieke wereld. En daar toch leren ze. En dat kan een tablet. Die ondervinding kan een tablet net Jan, want dat is in het platte vlak. Ja, maar toch zit er ook wel van die speeltjes op de tablet, die volgens mij ook wel heel goed binnen. Ja, dat is ik zo. Ja. Je moet als ouder ik goed weten van wat past bij mijn band, bij de ontwikkeling die er op dat stuit terugmaakt. En daar moet de content wat op aanpassen. En kun je een protte van leren. Maar je moet er net denken, ik jou mijn band van een speeltje bij letters leren en kind letters leren. Want daar is het, Safir is het gewoon. Ja, daar hebben we de squallen voor, toch? Daar hebben we de squallen voor. Ja. Maar er lijkt dus een iPad voor die. Dit is Sjen van, wat is nou bijvoorbeeld een hele goeie? In de Media Ukkie-dagen, die het begonnen bent, dat is in het kader daarvan wie het onderzoekt. Dit is nou Media Ukkie-dagen? Ja, de landelijke Media Ukkie-dagen. Er is er wel verjet, hè, Ferdinand? Er binnen 3 apps nomineren en een van die apps is Bas op de kinderboerderij. Ja. En ik wilde eigenlijk even Sjen litten om ik heute naar mem Sjen te litten van Westen op letterkist. Wat is de app heel goed doet, is het een informatiegedeelte voor ouders, om tips te jan. En het is een soort van vertelplaat. En dan gaan we op onderzoek naar alle jabisten. Okay. En ik klik even op het skip. Dit is een schaap. Kijk, dit is een schaap. Dus het vertelstem die zit er wat bij. En dan juist hier een zwart vlak. En de bedoeling is, als je de app meeneemt naar de bennenworkerij, een foto maakt, met die huid en mem van het skip op de bennenworkerij. Ja. Zo brengt de duistere vrouw, die brengt in connectie met de digitale wereld. Kist het jaar hoe praten huid en mem. En dat maakt deze app heel nieuwsgierig. Ja, je hem trouwens, heren, je hem jonge ben? Ik heb 2 dochters. 2 dochters. Ik ga ukkies. Ik ga alle dagen ukkie-dagen bij jullie. Alle dagen ukkie-dagen. Maar zitten die ook dan op de tablet? Nou, ik ga eigenlijk 3 bij, maar 2 daarvan ben wat litser. Ze zitten alle dagen eigenlijk wel in op een iPad, maar net zo lang. Het had, maar als je 3 zit ze ongeveer een uur, dat is achter in je iPad. Ja. Dus dat is 20 minuten per stekker, denk ik dan maar. Ja, en bij jij ook, thuis? Nou, wij hebben strikte regels. Dat
die jongens dat ze bij gaan, dan bloeien de schermpjes bloeien beneden aan de lader. Die mogen net maar naar boven. Net naar de slepkeer. Nee, absoluut niet. Nee. Dus, Maar wij hebben dus ook gewoon regels, gewoon maximaal een jelle uren. En ze mogen dan 4 dagen in de week, maar ze mogen dan zelf bepalen welke dag van de week ze dan net op de iPad mogen. Oké, die had dat ik voor die zelf? Of? Nee, ik zit alle dagen op de iPad. Ja, maar dat is het dus. Hè. Dat zorgen bij ons dan. Wij zijn er heel tijd mee aan de gang als ouders. Ja. En dat zorgen ons bij. En daar toch ben ik een voorbeeld. Maar wat is dan een goede tijd? Want wij zeggen thuis dan een jelle uren. Ja. Of iets kwarter. Wat is nou goed? Het hing het al een beetje van ouders willen graag een richtlijn, maar het hing het heel erg af van wat is het voor ben, wat doet het ben, wordt het alleen nog, is het te jaar, is het iets ontmaaien of zit het alleen nog maar een filmpje te zien. Maar wat ze zegt is voor ben tussen de 12 en 4 uur hier ongeveer een jelle uur per dag beeldschermtijd. En als het weer een ierke ouder is, een oerke. En zo rint dat op. Maar zorg vooral ik naar wat je bent doet. En bepaal ik wil die maximale tijd. Want als het Maar wat goed, langer en de is... tablet en de televisie, is dat dan weer Je oors? hebt al je bij elkaar. Oké, dus dat jelle oerke, dat is dus inclusief televisie. Ja, en in het onderzoek van Joert is al blijken dat Ben in die leeftijd roegwijs aan haast 50 minuten dagelijks televisie. Ja, maar dat jelle oerke, dat redden wij thuis ook net op. Daar ben ik eerlijk in. U bent show trouwens ook helemaal geen gewone televisie meer. Haast die show alles online. Ja. Ja, Ja, ja. Ja. Die is show ook zo. op wat zij het willen. Op hun tijd showen ze naar bepaalde programma's. Dus Ja. conventionele televisie. Ja, nee, dat... Dat is heel jammer, want dan ga je zo'n televisie kocht en dan ga je op zo'n schermpje Ja, zitten. dat is toch wat, hè? Ja, dat is wat, Dat is ja. Ja, wie is die televisie had ik een heel leuk, gezellig moment met elkaar. En daar is ik wat we om denken, maar te wij denken ik. zullen in de voetbal in. Alleen nog maar naar voetbal. Maar hoe maar kun als je dan voorkomen dat er gezeur komt? Want ja, je moet De zeur komt er altijd. Oh, en dat, dan moeten we maar het is bij met Dell maar gewoon klaar voor wezen. We moeten net de leven wezen, gewoon terugpakken. Want hoe jij je daar duidelijk hoe binnen en grenzen stellen, hoe beter als het letter heeft, hoe makkelijker het is. Het klinkt zo makkelijk, hè? Nou, wij horen ermee op. Ik zal laatst naar hoe staan. Ik zal even grenzen stellen. Succes! Ja, dankjewel. Tieren danken voor je komst, jongens. Want zijn 4 maanden weer de weer. Dan maar de sport. Olympisch kampioen op de 10 kilometer. Jorrit Bergsma en de houder van het wereldoerenrecord Douwe de Vries. Die ben dan onder te gast aan deze tafel. Maar weet, ondan hoe dan ook nog een hele gezellige dag.